48 jaar, 1 vrouw, 3 kinderen, 1 hond. Kom uit Brabant. Ik ben de 4e generatie Brabantia van het bijna 100 jaar oude Brabantia. En de 5e algemeen directeur. Mijn naam is Tijn van Elderen. Het mooie is dat ik op mijn 5e al wist dat ik baas van Brabantia wilde worden. Mijn opa woonde aan de Brabantialaan naast de fabriek. En wij speelden met vriendjes, vriendinnetjes, neefjes en nichtjes tussen de machines en op de daken van de fabriek. Tot grote woede van de werkmeesters, want die kwamen woedend achter ons aanlopen omdat wij gaten in het dak liepen. En toen al wist ik dat ik deze baan wilde. Nu, 2018, ben ik 5, 6 jaar, heb ik die functie die ik altijd al had willen hebben. En wat wij willen is het met 1000 Brabantia medewerkers het leven net even wat mooier maken, net even wat plezieriger maken, net even wat duurzamer maken. En daar gaan we de komende 10 jaar mee door. Misschien wel 100. Wat er bijzonder is aan mijn verhaal is dat ik ben 48 en ik heb het idee dat ik al 48 jaar bij het bedrijf werk. Brabantia stroomt door mijn bloed. Ik mag mezelf heel erg gelukkig prijzen. Ik ben geboren in een familie die een prachtig bedrijf heeft. En als je heel veel geluk hebt, dan schept dat verplichtingen. Daarom willen we dat leven net even wat mooier, wat plezieriger, wat duurzamer maken. En we willen het bedrijf 100% recycleerbaar overdragen aan de volgende generatie. Maar niet alleen aan onze volgende generatie, ook aan de volgende generatie. Wij bestaan nu 100 jaar en dat is natuurlijk super speciaal. We hebben dat met 4 generaties bereikt. Niet alleen van Elderus, maar ook 4 generaties families uit deze omgeving. Maar niet alleen hier, ook in Engeland, China, Letland, België, Frankrijk, overal. We zitten in 90 landen in de wereld en ik hoop dat wij in de komende 100 jaar dat heel erg mooi kunnen voortzetten.